helemaal gek. Hij filmt dat wel? Nee, dat lijkt hem nog niet. Wel? Dat zou niet toch niet eens durven. Nee, ik denk dat hij daar te leeg voor is. Zeg eens mooi dan. Mooi! Jezus. Mooi hier. Dat zeg je niet normaal zoals je doet. Nee, dat moet je echt zo. Mooi. Mooi! Ze hebben ook langs twijfel over jou, hè? Oh, of ze vertel. ons opnemen in de dierentuin of bij Apenheul. Ja, ik ben Jij zit bij allebei. ertussenin. Ik ben bij allebei op sollicitatiegesprek geweest met Weet je hoe jij eruit ziet? Vertel. Dat kan ik wel even voordoen. Je ziet er ongeveer zo uit. Dan heb je zulke borsten. Gewoon dit. En een vette anus. En wat hangt eronder? Een bakje. Een adem voor afvalbakje. Dat bedoel ik. Ik heb vandaag En die jongen, en die jongen die bloot reed, die kon op huis, hè? Ja. Maar ja,